ben er weer en wij gaan weer lekker dansen vandaag. En we gaan beginnen met de douchedruppel, die kennen we allemaal al. Maar ik ga hem nog even herhalen. We draaien straks de doucheknop open en er komt geen water uit de sproeier. En dan gaan we ons afvragen, hoe kan dat nou? En we hebben het ook een beetje koud. En op een gegeven moment komt er één magisch druppeltje uit de sproeier. Zo, poink, op je hoofd. En daardoor gaat je hoofd bewegen. Zonder dat jij er iets aan kan doen. Oké, ik ga de muziek aanzetten en dan gaan we met z'n allen de douchedruppel doen. Draai de douche maar vast open. Komt. Draai maar open. Kan dat nou? Tik maar tegen de sproeier. Wow. Wat? Daar komt de druppel. Op je hoofd. Een magisch druppeltje. Ja. Best leuk. Wow. En de druppel gaat naar de schouder. Goed zo. Heel goed. En de druppel is bij de handen. En de handen gaan bewegen. Heel goed. En de druppel gaat langs je arm, zo door, naar je navel. Wow. En je buik gaat draaien. Goed zo. Je armen meenemen, maar het gaat om de buik. Goed zo. Heel goed. En de druppel gaat langs je been, zo door naar de voeten. Wow. En jullie lijken wel voetballers. Goed zo. Wow. Of ballerina's. En de bal. De druppel kan ook achter. Zij. Goed zo. En de druppel gaat omhoog naar de elleboog. Goed zo. En ook je andere elleboog. En achter. Kippetjes. Waar de druppel is. Misschien wel overal? Of alleen je schouder? Misschien doe je wel je oor? Heel goed. Helemaal los. En je mag weer een nieuwe plek bedenken. Goed zo. Ga maar los. Jammer nou, de druppel is gevallen. Dag druppel. Oké, en we zijn opgewarmd. Hartstikke goed. Nou, vandaag gaan we straks een dans doen over... Oh, dan moet ik hem wel uitzetten. Over de verjaardag van de koning.
Binnenkort is het Koningsdag. En dan wordt er altijd gevierd dat de koning jarig is. Nou, zoals jullie zien, ik heb hier ballonnen. En ik heb hier slingers. Hier hangen ook slingers, maar die kunnen jullie net niet zien. Want hier was van de week ook iemand jarig. Nou, gaan we eerst eens even kijken hoe loopt een koning. Loopt hij zo? Of zo? Nee, hè? We maken er wel een deftige koning van. Probeer maar even uit. Hoe loopt de koning heel deftig? Goed zo. En je mag het een beetje op je eigen manier doen. Maar we maken er wel een deftige koning van. Oké. Hoe zou de koning naar de mensen zwaaien? Wuiven noem ik dat ook wel eens. Doet hij dat zo? Ja? Je ziet hem niet heel wild staan, hè, toch? Nee. Oké. Maak er een mooie zwaai voor jezelf. Goed zo. En oefenen we ook nog even op een koninklijke buiging. Ja. Oké. Ja? Goed zo. Nou, bij een verjaardag horen cadeautjes. Nu heb ik hier een heel groot cadeau. Ik zal hem even pakken. Ook de koning wordt blij van een groot cadeau. Doe maar mee. En dan doen we de doos open. En dan gaan we eens even kijken of de koning nog blijer wordt. Ja? Doe maar mee. Ja, daar wordt de koning blij van. Van allemaal ballonnen. Goed zo. Dan gaan we even hier neer. Zo. Stel dat de koning een doos krijgt. En hij maakt hem open. En er zit helemaal niets in. Nou, doe maar even mee. De koning krijgt een grote doos, een cadeau, en hij wordt helemaal blij en maakt hem open. Dat vindt de koning helemaal niet zo leuk. Nee. Nu ga ik een cadeau uitpakken en ik laat jullie zien wat erin zit. Een mooie hoed. Ja, oké. Nu ga ik jullie een cadeautje geven. En pak hem maar uit en laat maar zien wat erin zit. Oké, goed zo. Nu pak ik weer het cadeau. Ik maak hem open. En wow. Oké, en nu jullie nog een keer. Hier heb je je cadeau. Maak maar open. Goed zo. Oké. Luister goed. Wij gaan zo een koningsdans aanleren. Klein stukje dans. Daarvoor hebben we twee dingen nodig. Een kroon. Ja. Dus je gaat zo meteen even op zoek, heel snel in huis, voor iets op je hoofd. Ik heb een toneelkroon. Maar misschien heb je gewoon ook een muts of een pet of een doekje. Maakt niet uit. Iets op je hoofd en een stoeltje. Of een krukje. Ja, oké. Nou, mag je nu even gaan pakken? Zo. En achter. Zo. Kijk eens even. Ja. Nou, wij gaan zo meteen beginnen met de dans. En we lopen eerst op en we lopen deftig op. Deftig, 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 deftig. Oké, dan doen we de
Wuif. En lopen we nog een keer rond. Rond, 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 rond. En weer de wuif. Heel goed. Dan gaan wij op onze troon zitten. Ja, de koninklijke stoel, de troon. En wij pakken het gebakje. Ik heb hem toevallig in huis, maar je mag gewoon van je hand af eten. Zo. En wij gaan ons gebakje opeten. Wat heerlijk, ja? En we eten door. En van al dat eten worden wij heel moe. En de koning valt uiteindelijk in slaap. Oké, ik was één dingetje vergeten. Voor deze dans maken wij eerst een hele mooie buiging. Ja? Oké, ik ga de muziek aanzetten. Jullie staan alvast klaar met je kroon. Ga maar klaarstaan. Komt ie hoor. Let op. Yes. Buiging. En lopen. Schiet even. En buigen. Goed zo. Hallo, hallo, hallo. En nog een keer weer lopen. Hartstikke goed gedaan. Geef jezelf maar even een heel hard applaus. Tot de volgende keer.